Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over een aantal actuele onderwerpen. En het meest actuele onderwerp op dit moment is de publicatie van de Amerikaanse eerste kwartaalcijfers. De Amerikaanse economie is daadwerkelijk gekrompen in de eerste 3 maanden van het jaar. En volgens Trump is dat de schuld van Biden. Jack, heeft hij gelijk? Ik denk dat, ik denk dat het vooral te maken heeft met het feit dat Amerikaanse bedrijven meer hebben geïmporteerd dan normaal, omdat ze die importheffing op voor wilden zijn. Want je ziet tegelijkertijd dat de eurozone, de eurozone, dat die meevallende economische groei hebben gerapporteerd over het eerste kwartaal. En ik heb Ja. diverse verhalen gelezen in de Wall Street Journal en op Bloomberg. Bijvoorbeeld dat een Duitse wijnproducent die 24 uur per dag bezig was om wijn in te pakken om naar de VS te verschepen. Voor wijnimporteurs die wijn alvast wilden importeren om die importheffing op voor te zijn. Dus ik denk dat dat er duidelijk mee te maken heeft. En tegelijk denk ik dat het voor een deel ook bij Biden ligt, want de economie was al aan het afzwakken, economische groei. En er moest, er moest een keer, er moest een keer, weet je, het kon niet doorgaan op die manier, de Nee, oké. economische groei. Als ik kijk, hè, want ik kijk er ietsje anders in, maar dat is ook wel aardig. Je hebt helemaal gelijk. Die import die ze hebben gedaan, die was enorm, want ze wilden voor die tarieven wilden ze dus zijn. Dat is ook Ehm, logisch. dat is, dat is puur Trump. Hè? Dat is de schuld van Ja. Trump. Die heeft aangegeven. Alleen de impact daarvan, economisch gezien, die is er nog amper. In de zin, ja, wel in de cijfers, want je hebt veel meer geïmporteerd dan je exporteert op dat moment. Want je bent aan het voorlopen geweest. Maar als ik kijk naar de impact, de negatieve impact voor de Amerikaanse economie, daar zijn we nog maar net begonnen. Want eigenlijk, ja, Las Vegas heeft al heel veel mensen ontslagen. Want daar is altijd hoogseizoen. Maar voor Amerika, als we kijken naar Florida, naar de natuurparken, daar begint het seizoen nu pas. En die impact is enorm, want met name de Canadese toeristen blijven weg. Nou, dat heeft echt wel een impact. Ook vanuit andere landen steeds minder mensen. Zelfs Warren Buffett heeft er last van. Die heeft namelijk toch wel dat hij merkt met zijn bijeenkomst, die dit weekend zal zijn, dat er toch wat mensen afgevallen zijn. Hij zegt wel, er komen meer mensen dan ooit uit het buitenland. Maar ja, dat is ook een beetje dat ze denken, het is misschien wel de laatste keer dat hij er is. Dus ik wil hem nog even zien. Maar hij merkt toch ook al dat er veel minder animo is van de grote beleggers om nog naar de Verenigde Staten te komen. Het zijn vooral de kleine beleggers die een paar aandeeltjes hebben die even willen komen. Maar de grote jongens, vooral uit China, komen niet meer. En ja, die impact van dat soort zaken, dat moet allemaal in het tweede kwartaal gaan beginnen. En ik vrees dat die cijfers dramatisch slecht gaan worden. Ja, ik zag dat als we het even over toerisme en over reizigers, dat het aantal reizigers uit Europese landen is ook, het aantal aankomsten op vliegvelden, op Amerikaanse vliegvelden, is ook met 20% gedaald vanuit Europa. En Canada is massaal de VS aan het boycotten, want daar zijn ze echt heel erg boos. En die hebben ook trouwens, het schijnt dat die Canadese staten ook interne handelsbarrières hebben, die ook nogal hoog waren, omdat die verschillende staten, dus natuurlijk ook tweetalig, dat doet een beetje aan België denken. Die kunnen ook niet allemaal even goed met elkaar overweg. Maar die handelsbarrières die hebben ze spontaan opgeheven als gevolg van de boosheid over Trump. Ja, Dus ik vind het echt ongelooflijk dat het nog bestond. Wij dachten altijd er is een Canada. Maar bij de Canadezen zelf was dat niet het geval. nee, Maar echt vooral vanuit het Franstalige deel was er een enorme beweging om zelfstandig te worden. Daar kun je niet in denken. En die hadden een handelsbarrières onderling, waar we voor de EU in Europa nog echt zouden kijken van, nou, zo ga je toch niet met elkaar om. Dat was intern in dat land. Trump heeft het voor elkaar gekregen om dat land te verenigen.
En op dat deel mag Canada heel erg blij zijn, want ja, het is eindelijk een natie geworden. Hoe lang is het niet al bestaand, Canada? En nu eindelijk zijn ze één land geworden. Dus ja, dat is dan een voordeel. Je hebt een buitenlandse vijand nodig om gezamenlijk ergens achter te staan. Dat is nu gelukt. Geen leuke zaak, want ja, de economie van Canada, die zal nog wel een klap gaan krijgen vanwege het feit dat je heel veel minder met Amerika zaken gaat doen. Aan de andere kant, juist omdat ze die winsten gaan hebben van het wegnemen van hun eigen interne barrières, gaan ze daar een voordeel aan hebben. Dus misschien dat ze die impact van die handel die wegvalt met Amerika kunnen verbeteren. En jij hebt het er vorige week ook over gehad, die impact die wij binnen de EU hebben. Daar wil ik het toch eens met jou over gaan hebben. Ja, ik heb dat dus, ik had gelezen dat de interne barrières in de EU, en dat zijn natuurlijk ook barrières die de VS ervaart als ze naar de EU exporteren, maar de interne barrières, dat is bureaucratie en producteisen en allerlei dingen, je kan het zo gek niet bedenken. Maar als je dat allemaal bij elkaar optelt als een studie, dan komt het neer op een heffing van 45%. Dus stel je voor dat een Nederlands bedrijf gaat exporteren naar Frankrijk, dan moeten ze een hele papierwinkel, een heel gedoe is het allemaal om dat allemaal gedaan te krijgen. En als dat allemaal op gang is, en ze zeggen, weet je wat, we gaan ook naar Duitsland, dan krijgen ze die hele handel weer opnieuw. En dat terwijl je zou denken, oké, weet je, in Europa zijn ze wel goed om bijvoorbeeld plastic doppen op flessen, dat die eraan vast moeten blijven zitten. Dat soort dingen zijn ze dan wel goed in, blijkbaar. Maar dit is gewoon, als je wil exporteren naar alle landen in de Europese Unie, er zijn 27 landen, dan heb je dus gewoon 26 keer heb je die hele papierwinkel. En ik herinner me ook dat Elon Musk in een video vertelde. Ik weet dat je geen grote vriend van Musk bent, maar daar gaat het nu even niet om. Dat hij die fabriek opende in Tesla. Daar gaat het natuurlijk niet over export, maar gewoon. Die zei, hij had nog nooit zo'n papierwinkel gezien. Hij werd er helemaal gek van. En hij zei, het waren metershoge stapels papier. En dan is het ook nog in Duitsland zo dat ze alles moet nog uitgeprint worden. Daar lopen ze helemaal achter. Ehm, maar Ehm, maar gewoon die hele bureaucratie. Hij zei, die ambtenaren, die werkten allemaal mee, weet je. Die waren allemaal vriendelijk, die waren allemaal meewerkend, goed welwillend. Maar gewoon de regels allemaal, alleen de regels. Dat was gewoon een ramp. Ja, En als je ja, maar dat goed, dan wij 26 willen keer dat wil ook, hè? doen. Wat? Wij willen dat ook, hè? Want als we kijken, we willen in Europa, wil ieder land, ja, maar wij regelen het zo, hè? We zijn dat zelf, hè, die dat doen. Dat is ook zo het punt. Want we zijn ook als de dood dat Europa het overneemt. En ja, eigenlijk wil je efficiënter, dan zal je de zaken moeten overlaten aan Brussel. Nou, wat voor slechte naam heeft Brussel niet? Dus Ja. in die zin, we doen het onszelf aan om dat te doen, hè? Maar je moet dan ook kijken je moet dan, dat is wat ik dan ook bedoel met vanuit Amerikaans perspectief kijken. Als jij een Amerikaans bedrijf bent en je wilt naar Europa exporteren, dan word je naar land A word je al helemaal gek van de papierwinkel. Als je dan ook nog eens naar land B wilt exporteren, dan word je nog een keer helemaal gek van de papierwinkel. En dan is het te begrijpen dat zij denken van, waar zijn ze in Europa nou eigenlijk mee bezig? Ja, alleen wij hebben natuurlijk En, wel dat we in ieder land een andere taal spreken. En dat is in Amerika makkelijk. Ze spreken allemaal Engels. Dus dat is makkelijk. Het zijn ook allemaal losse staten. Maar laten heel veel over aan het federale gebeuren. Nou, dat doen wij hier dus pertinent niet. Wij hebben echt gezegd van nee, dat moet ondergeschikt blijven aan. Iedereen heeft zijn eigen defensie. Iedereen heeft zijn eigen belastingen. En ja, dat betekent dus dat allemaal apart geregeld moet worden. Belasting. Ik heb dan zelf natuurlijk aan mijn leven natuurlijk ook aan de rest van Europa. Het is een papierwinkel, inderdaad. Als je dus weer in het buitenland hebt geleverd, dan heb je daar ook weer dat je met de belasting ja. alweer voor moet gaan Maar, maar, zitten. maar voor mij komt het erop neer dat ik kan die frustratie van een Amerikaans bedrijf of of een ander land, ik kan dat goed begrijpen. Ja. En als je kan er negatief naar kijken, je kunt er positief naar kijken, maar als je er positief naar kijkt, dan laten we Canada als voorbeeld nemen. Stel dat nu heeft Canada die interne handelsbarrières hebben ze weggenomen.
Stel dat gewoon met Canada, dat er toch gewoon een deal komt en dat het toch weer, dat die barrière, die interne, die tarieven tussen de VS en Canada, dat dat weggenomen wordt of gereduceerd wordt of wat dan ook. Dan zal het misschien een half jaar of een jaar duren voordat het vertrouwen weer terug is. Maar uiteindelijk zijn die twee landen dan allebei beter af. Stel dat Trump en zijn regering, die hebben Europa er al toe bewogen om meer in defensie te investeren, dus om meer voor jezelf te zorgen, om dat al op gang te brengen. Maar stel dat ze dat ook op het gebied van interne handelsbarrières doen, en er komt een deal tussen de VS en Europa, dan hebben we een hele hoop heisa gehad, maar uiteindelijk heb je dan een positief effect voor zowel Europa als voor de VS. Ja, als je de hoop hebt dat Europa dat aan kan en ook inderdaad beter maakt. En ik denk dat heel veel mensen in Europa dat vertrouwen in Brussel gewoon pertinent niet hebben. Maar je hebt gelijk, als wij het efficiënter doen en wij kunnen met minder kosten onderling handelen en ook buitenlandse bedrijven die voldoen aan Europese wetgeving, want dat is natuurlijk ook wel een punt, die Ja, kunnen wat sneller handelen, dan worden producten goedkoper. Dat zou je tenminste wel verwachten. Ik bedoel, het kan ook zijn dat het bedrijf meer winst haalt, maar uiteindelijk hebben we er voordeel van als het allemaal wat makkelijker gaat. Maar dat is een proces. En Europa is natuurlijk in dat proces bezig. Daar heeft Rusland invloed op. Want dat is met defensie. Hè, van moeten we dat allemaal wel los doen? Want kunnen we dat niet beter gezamenlijk doen? Daar heeft Amerika invloed op met Trump. Maar daar hebben we natuurlijk ook intern hebben we daar invloed op. En ik blijf zeggen, ik ben zo bang dat de bevolking zo'n argwaan tegen Europa, tegen Brussel heeft, dat we het zelf frustreren. En je hebt gelijk, ik kan me indenken ook dat Amerikaanse bedrijven daar echt naar kijken van hoe is het toch mogelijk? Maar hetzelfde ja. geldt voor de Europese bedrijven. Ja, Hoe is het ja, mogelijk? We hebben toch vrij handelsverkeer in Europa? ja. Ja, Maar een tot een Europees beperkte bedrijf mate. is altijd gevestigd, die is altijd opgericht en gevestigd in één land, in het land waar ze vandaan komen. Dus ja, Mm, je kan wel boos worden op alle bureaucratie uit Brussel of alle bureaucratie of het gebrek aan regels aan Europese regels. Maar, maar als je in Europa bent opgericht en opgegroeid en gevestigd, dan heb je een heel andere kijk erop. Want jij zegt, wij hebben allemaal argwaan richting Brussel. Ah, ja, dat hebben die Amerikanen ook. ja. Dus die kijken ook zo naar Brussel van, ja, wat moet je daarmee? Dus, Ja, nee, en dat vinden wij ook, want maar die... mijn ding, ik heb trouwens wel een interview gezien met Wolfgang Munchau. Dat is die is lang voor de Financial Times journalist geweest. En die heeft nu is Euro Intelligence of zo. Die heeft een boek geschreven, dat heet Kaput. Dat gaat over de Duitse economie. Nou, de titel van het boek dat spreekt al voor zich natuurlijk. Ehm, maar die geeft aan dat ja, die Duitse economie is helemaal, die is erop gericht om meer te exporteren dan te importeren. En een economie zou juist eh, gewoon vrij moeten zijn. En als het dan toevallig meer exporteert dan importeert, dan is dat zo. Maar het zou een vrije markteconomie moeten zijn. Hij zegt dat is het niet. Het is puur gericht op export. En als jij je puur richt, zoals de Chinezen doen, erop richt om meer te exporteren dan te importeren, dan benadeel je altijd een ander land. Als je dus bureaucratie en andere handelsbarrières hebt, je benadeelt altijd een ander land ja, want uiteindelijk, als jij meer exporteert dan importeert, dan is er een ander land dat meer importeert dan exporteert. Ja. Dus, Nou is natuurlijk de EU. en hij zegt, maar daar Ja, kom ik ja, even op. Hij zegt, die bureaucratie in Europa en het feit dat je voor alles 27 landen aan boord moet hebben, ieder regeltje dat je wil veranderen, uh, moet je 27 landen aan boord hebben. Er kunnen landen vetoen, et cetera, et cetera. Ja, hij is niet erg positief over de kans dat er echt een deal komt, een goede deal komt tussen de VS en Europa. Hij zegt, Brussel kan
En daarom zijn ze ook naar de VS gegaan met met te zeggen, oké, we kunnen de handelstarieven gewoon weghalen, we reduceren ze naar nul. Maar dat is het enige waar Brussel iets over te vertellen heeft. En het probleem zijn niet de handelstarieven, het probleem zijn die handelsbarrières. Die zijn het grote probleem. Maar daar heeft Brussel niks over te vertellen. Daarvoor moeten ze iedere keer, voor ieder regeltje, moeten al die 27 landen moeten akkoord gaan. Dus feitelijk is Europa gewoon een rampzalige constructie. En hoe ga je dat herstellen? Ja, nou ja, rampzalige constructie. Kijk, ik wil ook zeggen, Europa, de EU, is opgericht om natuurlijk een stukje oorlogen te voorkomen, want die kwamen natuurlijk heel veel voor in Europa. Ja, maar daar Maar is, ja, is ook opgericht om andere landen te benadelen. Daar is hij helemaal voor opgericht. Hè? Want we hebben een hele grote muur om Europa heen gezet. Van wij kunnen dat allemaal zelf. En laat het duidelijk zijn, de landen die eraan meededen, deden eraan mee omdat ze er beter van wilden worden. Dus het is ja, niet zo dat we zijn gestart van, oh ja, laten we dat doen, want daar kan jij beter van worden. Nee, dat is nooit de insteek geweest. Het is altijd ikke, ikke, ikke. En in ja, die zin, dat vertrouwen wat je eigenlijk dan moet geven aan Brussel, dat is een proces wat nog altijd gaande is. En het is deels is dat al zo dat je ziet dat Nederland en Duitsland geven meer dan ze krijgen uit de EU. Dat is al heel lang zo, want er moet iemand wat ja, geven. Maar je kan alleen maar geven als je meer krijgt. Door bijvoorbeeld wat Duitsland doet, hè, een positieve handelsbalans te hebben. Dan kan je ook meer geven. Op het moment dat Duitsland dat niet meer heeft, zullen ze zeggen, ja, maar dan kunnen wij minder geven. Dus het is natuurlijk altijd een balans van waar ben je dan precies bezig? Het efficiënt is pertinent niet, want dat zou beter zijn als je dus in je handel al wat vlakker zou zitten. Dan hoef je niet later te corrigeren met jij krijgt subsidie. Die gaat naar het zuiden toe, hè, want dan kunnen jullie het toch nog redden. Ja, maar zo werkt het helaas dus wel op een hele inefficiënte wijze. Maar het werkt wel. Ik bedoel, het is niet zo dat Europa een ramp voor Europa is. Dat is niet zo. Maar het moet wel beter. En dat proces, ja, daar speelt van alles op in. En misschien is het wel positief dat Trump zo de hart erin steekt. Aan de andere kant, ja, het moet wel vanuit Europa komen. Hè? ja, maar het moet vanuit Europa komen, maar Europa moet gedwongen worden. En, als we het hebben over Blijkbaar wel. als we het hebben over die defensieuitgaven, ik heb die Niall Ferguson gehoord, die vertelt dat ze al vanaf de 60 jaren is iedere Amerikaanse president al aan Europa aan het zeggen, jongens, investeer nou meer in defensie, doe nou mee. Uh, Wij kunnen er niet altijd alleen voor opdraaien. Jullie moeten ook meedoen. En altijd zeggen ze, ja, ja, dat is goed, en we gaan erover praten, maar altijd gaan er weer 4 jaar voorbij, komt er weer een andere president. En dat hebben ze gewoon zo volgehouden tot Trump. Ja. En er moet dan een schokeffect komen en dan komen ze wel in gang. En dat is zelfs met iedere crisis in Europa, er moet eerst een crisis zijn, dan komen ze in gang, dan gebeurt er wat. En ja, dat is misschien wel met die handelstarieven is het misschien gaan we hetzelfde zien. Maar als er over iedere handelsbarrière, als ieder land zijn eigen regeltjes heeft en je wilt die regeltjes allemaal centraliseren, dus dat ieder land zijn regeltjes opgeeft, zodat je Europese regels op het gebied van handelsbarrières krijgt, dan gaat Europa er enorm op vooruit. Ja. Als Er staat in de studie dat als ze 20% van die regels centraliseren, harmoniseren, dan dat scheelt al dan wordt je economie al 2% groter, alleen daarmee al. Het levert 1 miljoen banen op, meteen. Dus Ja, nou ja, het kost natuurlijk ook, hè? Want kijken we eventjes naar bijvoorbeeld de AFM, hè, de toezichthouder voor de beurshandel. Ieder land heeft een eigen AFM. Op het moment dat je zegt, ja, gaan we centraliseren, dan moet je, ja, dat gaat niet zomaar, hè, want iedere regel binnen de landen, die heeft van, het is niet voor niks dat wij een AFM hebben en in België hebben ze een andere ding, want ze hebben allemaal hier nationale regelingen. Maar zou je zeggen, ja, we gaan het eindelijk toch op één manier doen, dan betekent het dat je met veel minder mensen af kan. Dus daar zou je een enorme besparing hebben, omdat die toezichthouder, die kan ja, misschien wel
Ja, als je kijkt hoeveel mensen er nu, 27 landen die dat allemaal hebben opgetuigd, dan kan je misschien met 20% van de mensen kan je hetzelfde doen. En de AFM, toen ik begon met beleggen in 1987, werkten er 25 man. Nu werken er 600 man. Dus ja, het is echt ongelooflijk zoals dat is opgebouwd. Ja, En helaas nodig, hè? Want laat duidelijk zijn, als we kijken vanaf 1990 tot nu, de AEX-index, de bedrijven die in 1990 in de AEX-index zaten, alle 25 hebben te maken gehad, die er toen in zaten, met fraude, oplichting en schandalen. Dus het was ook nodig dat ze bezien werden. Kijk naar de banken, hoeveel hebben die nou al die puinhoop van gemaakt? Dus ja, het is helaas zo dat die toezichthouder nodig is. Alleen. Ja, we doen het niet goed door te veel op die details. Hè. En Luxemburg heeft zijn eigen dingetje. Denk van, what the fuck, hoeveel mensen wonen er in Luxemburg? 500.000? En alles is opgetuigd daar. Dan denk ik van, ja, het slaat ook helemaal nergens op. Dus, maar er moet wat veranderen. Je hebt al een punt, je zegt van, ze moeten ertoe gedwongen worden. En dat zijn Rusland en Verenigde Staten behoorlijk mee bezig om dat te doen. ja, En misschien moeten we daar wel blij mee zijn. Zeg, hebben ja. we nog meer wat we willen bespreken vandaag? Ehm, ja, vorige keer hebben we het gehad over dat Trump boos was op Jerome Powell van de Federal Reserve. Eh, Toen ging het zelfs over dat hij hem zou willen ontslaan. Wat hij eigenlijk niet letterlijk zei, maar wat hij een beetje suggereerde. Dat heeft hij deze week weer herhaald. En ik heb toen gezegd dat ja, je moet je als president niet met de centrale bank bemoeien, maar inhoudelijk heeft hij gewoon gelijk. En ja, daar heb ik een paar cijfers over opgezocht. Als je gewoon kijkt naar de ECB, die heeft al een aantal keren zijn rente verlaagd. Die rente die noteert, is nu inmiddels verlaagd naar 2,4%. Bij een inflatie van 2,2%. Als je kijkt naar de VS, daar is de rente nog steeds 4,3%. Terwijl inflatie is gedaald naar 2,4%. Nu heb ik natuurlijk even veel cijfers op in Hm. één moeite door eventjes naar voren gebracht. Maar het komt erop neer dat inflatie is bijna hetzelfde als in de VS, maar de rente is 2 procentpunten hoger. Dus die Trump, ten eerste, die Trump die kijkt natuurlijk naar wat ze in Europa aan het doen zijn. En vervolgens kijkt hij naar de overkant van de straat, naar dat Federal Reserve gebouw. En die denkt van, wat is die Powell allemaal aan het doen? Die houdt die rente gewoon zo hoog. Maar er komt nog wel bij. ehm, als gevolg van Doge heeft de Federal Reserve Bank volgens mij was het van Atlanta. De Fed heeft 12 districten en daar hebben een aantal van die districten die hebben goede researchafdelingen. En die heeft dus becijferd dat het totale effect van Doge, van al dat snijden in die overheidsinstanties en alle neveneffecten van consultants en al dat soort bedrijven, daar gaan 1,2 miljoen banen aan verloren. Dus en dat is een studie van de Fed zelf, dus van de collega's van Jerome Powell. Dus hij weet dat dat gaat komen en toch houdt hij die rente hoog. Um, ik heb vorige keer al een andere. Ja, dan komt er over ja, die importheffingen die veroorzaken inflatie. Nou, daar hebben we het al over gehad. De inflatie is aan het dalen. En je ziet nu ook diverse bedrijven in de VS. De op één na grootste supermarktketen heeft aan zijn leveranciers gezegd: luister, wij accepteren geen prijsverhogingen. Waar je vandaan importeert moet jij weten, maar wij accepteren geen prijsverhogingen. Een grote verkoper van tweedehands auto's, de grootste van de VS, die heeft gezegd: in de auto-industrie gaan de prijzen niet omhoog, omdat de klanten het toch niet kunnen betalen. Je verliest gewoon te veel. Je verliest te veel. Marktaandeel is belangrijk. En je verliest te veel klanten als je nu de prijzen gaat verhogen. En daar zit een groot verschil met 3, 4 jaar geleden. Toen steeg inflatie hard, omdat deels door het massale geldprinten en deels door de verstoring in de handelsketen gingen de prijzen omhoog. De producentenprijzen gingen omhoog. Maar die producenten en die bedrijven, die wisten dat na COVID alle Amerikanen, vooral de Amerikanen, maar iedereen, die barsten van het geld, want ze hadden geen geld uitgegeven. En in de VS hadden ze ook nog eens een keer
waren ze ook nog eens een keer volgestopt met geld door de regering. Gewoon, het was gewoon puur helikoptergeld. Ja, die gingen allemaal de schade inhalen. Die gingen allemaal geld uitgeven. Dus die bedrijven wisten van, oké, als wij een prijsverhoging voor de kiezer krijgen, kunnen we hem zo doorberekenen aan de klant. Zonder probleem. Nu is dat totaal anders. Nu is de Amerikaan is gestopt met geld uitgeven. Dus uh, die bedrijven die moeten nu 4 keer nadenken. En wat je nu leest, als je nu de Wall Street Journal leest, is dat die bedrijven die zeggen: oké, we proberen zo min mogelijk de prijzen te verhogen en we gaan inzetten op dat waar we wel controle over hebben, en dat is kostenbesparing. En als al die bedrijven allemaal inzetten op kostenbesparing, dan krijg je bovenop die 1,2 miljoen banen die al verloren gaan door Doge, krijg je uiteraard dat werkgelegenheid daalt, werkloosheid stijgt, mensen minder geld uitgeven, et cetera, et cetera. Ja. Dus, Ja, maar daar kan je natuurlijk ook van zeggen, want Paul heeft natuurlijk een doel en hij heeft ja, eigenlijk een reden dat hij bestaat, hè, de federatie, of de Fed. Hij wil die ruimte hebben om, als het dan zover is, om dan te kunnen ja, te komen met een enorme renteverlaging. Die kan dan zeggen, ja, we gooien er 2% renteverlaging en ja, dan brengen we het wel weer los maar allemaal. daar gaat hij mee komen. Maar Mhm. de job van de Fed zou moeten zijn. Kijk, wat de Federal Reserve, wat centrale banken doen, is ze kijken altijd naar lagging indicators. Dus indicatoren, ze kijken altijd in de achteruitkijkspiegel, om het zo maar te zeggen. Terwijl ja, nu hebben we zijn ermee begonnen. In de eerste kwartaal is de Amerikaanse economie al gekrompen. Ja, en dat wordt nog veel erger. Ja, en dus jij weet dat al, dus hij weet dat ook. Ja. Uh, dus hij heeft hij heeft geen enkele reden om die rente zo hoog te houden. Nou Vorige keer ja, zei ik behalve, al, de gemiddelde nog Amerikaan. straks. Ja, de gemiddelde Hij wil Amerikaan. nog straks iets hebben, hè? Hij wil de ruimte hebben om straks nog met die rente iets te doen. Want dat is eigenlijk het enige wat hij nog heeft, behalve dan geld scheppen. Ja, maar er belet er niks om die rente nu te verlagen. Behalve dat Trump nu, natuurlijk, hij wil nu aantonen van ja, ik bezwijk niet onder politieke druk. Dus hij heeft gewoon Ja, een cijfer nodig of zo, waarvan hij kan zeggen, ja, nu moet ja. ik de rente verlagen. Maar Het punt waar hij mee zit, denk ik dan, is dat als hij nu toegeeft aan Trump, Trump die met, zo lomp als hij maar is, bezig is, als je dus nu al toegeeft aan Trump, dan zal Trump denken, oh, ik krijg het altijd voor elkaar. En die Trump die heeft geen lange termijnvisie. Die, oh, nu ga ik dit doen. En wap, dan wordt het wel vol oh gedaan. ja, absoluut. Absoluut. Maar En ik denk dat hij daarom ja, wat terughoudend is. En dat is ja, oh, misschien wel absoluut. eng, maar Ja, maar dus hij heeft een cijfer nodig. Dus bijvoorbeeld, hij heeft bijvoorbeeld nodig dat er de werkloosheid, misschien dat vrijdag, als het vrijdag blijkt dat de werkloosheid is gestegen, dan heeft hij een cijfer waarvan hij kan zeggen, oké, de ja, werkloosheid, maar het punt is, de werkloosheid is het laatste wat gaat stijgen. In een normale economische cyclus, die hebben we nu natuurlijk niet door al die tarieven en al dat gedoe. Maar in een normale economische cyclus is als de werkloosheid aan het stijgen gaat, dan is de recessie al bijna voorbij. ja. Dus in een normale economische cyclus kijk je naar de leading indicators, dus de indicatoren die naar de toekomst kijken. En op basis daarvan zou je vetbeleid moeten voeren, maar dat doen ze nooit. Nee, nee Dus, ja, ik ben in die zin ben ik bang dat omdat het Witte Huis niet samenwerkt met de Fed, dat de Fed ook niet samenwerkt met oh het Witte ja, Huis. absoluut. En Ja. die afstemming, ja, die is weg. En ja, ze willen geen van tweeën de schuld op zich nemen van dat het misgaat. Dat zie je nu ook met Trump, want het is nooit zijn schuld. Ja, dus ik kan me daar wel iets bij indenken. Over de lege schappen gesproken trouwens. Die warenhuizen die zeggen van wij eisen dat er geen prijsverhogingen komen. Dat is inderdaad gezegd en ook mogelijk. Het kan zonder prijsverhogingen, dat is namelijk lege schappen. Ik denk dat heel veel producten uit het buitenland niet meer geïmporteerd gaan worden zolang die importtarieven er zijn. En dat er dus gewoon gezegd wordt, hebben we niet meer.
En dat dus heel veel importeurs, die kunnen namelijk die enorme importheffing vanuit met name natuurlijk China, pertinent niet dragen. Je ziet het aan Temu. Die heeft nu op hun website hebben ze dus ook staan hoeveel die importheffing is. Maar die is hoger dan dat het product kost. Hè. Dat is 145% hè, die er nu bovenop komt. Dus je Ja. hebt een product van 30 euro en die kost nu dus Ja, ik zag zo'n reçu van zo'n factuurtje van voorbij komen van ja. Shine of Temu. Maar die konden ook tot $800 in de VS. Konden ze zonder tarieven, hè? Konden ze gewoon zo. Er was Ja, een ik weet niet of dat nog steeds zo is, want ze prijs. geven nu al Die van is, die alles is, aan. ja, die is per 1 mei of zo wordt dat opgeheven. Dus die Oké. hele, en dat is op zich geen slechte, in mijn ogen geen slechte ontwikkeling. Dus juist in mijn ogen een hele goede ontwikkeling. Want die hele stroom met pakjes, dat zouden ze ook in Europa moeten doen. Zodat al die troep, dat allemaal, die douane, die wordt overspoeld met miljoenen van dat soort rotzooi, die pakjes. En het brengt allemaal niks. Dus Nee, nee, maar ja, mensen willen die shit wel kopen. Dus ja, dat is het ja, punt. Zolang die vraag er is. Maar ja. ik denk dus dat in Europa, daar zal het wel meevallen, maar in Amerika, dat ze dus echt binnenkort veel lege schappen gaan zien. Puur omdat de importeurs zeggen van, ja, dit risico gaan wij niet nemen. Dan hebben we liever geen producten dan producten waar wij de importheffing op moeten betalen, die we niet terugkrijgen. Ik bedoel, ze gaan er gewoon letterlijk failliet op als ze dat wel zouden doen. Ja, ook daar gaan dus mogelijk ontslagen vallen. Het ziet er gewoon heel slecht uit voor de Amerikaanse economie. Ik wou hem gaan beëindigen, want we zijn al veel te lang bezig eigenlijk voor een video van 20 minuten. Dat is weer niet gelukt. Maar het blijft interessant om dat toch te bespreken. Ik hoop dat je volgende week weer tijd Absoluut, hebt om Tom. even Ik te heb spreken, tijd. want ik vind het heel leuk om te doen. En ja, nou goed, dan spreek je graag volgende week weer. Oké, Tom. Goed. Hey, bedankt hè. Weekend. Houdoe. Hoi.